Kies een kaart. Ingericht kaart. Bij een like. Oké? Nou, maak je ogen goed toe. Ik wil gewoon die kaart gewoon nader wijzen. Kijk, kamer. Wat? Als je film Ik moet weet hoe je dat deed. dan moet je vak. Ik wil je dit niet. Ik wil graag. Zes van het. Allemaal. Sabi yung kumahal mo rin. Nee, mijn phone is af vanavond. Oo. Als deze die. Oké, de kaart ligt nou op een andere plek. Ik weet hoe je dat deed. Oké. Oké. Je hebt het zelf gezien wat je vat. Ik wil laatste vraag. Oké. Ik weet het niet. En ik heb die video gemaakt, dat die video kunt zien waar we kaarten gevraagd hebben. En jij hebt gezien wat de kaarten gevraagd hebben. Ik heb het gezien wat je gevat is het niet. Dank je. En de tweede was ook kiezen geweest. Ja. Oké, nou kom eens kijken. Charlie. Ik zie jouw maatje. Ik is erg waar ik jouw maatje. Ik zie jouw maatje. Nou, waar is mijn kaart? En daar is de kaart. Hij reist mij, Kees. Dat is uw kaart.